Bij een verkeersongeluk vanmiddag op de rotonde Ruskeveen bij Hoogkerk is een tankwagen gekanteld. De wagen met de cabine bleef wel overeind staan. Het ongeluk gebeurde rond 2 uur. Hoe het kon gebeuren is nog onbekend. De rotonde werd vanwege het ongeluk een tijd afgesloten. Het wegdek moest schoongespoten worden omdat er een vloeistof uit de wagen kwam lopen. Wat het was is nog onbekend, maar volgens een omstander stonk het behoorlijk. Een berger heeft de tankwagen afgesleept.